wc misschien of zo. Dat is wel nice. This is our van. It's freaking dirty. It has holes in it. And the brakes don't work. Een beetje content maken, hè, Pluk? Zeker. Oh, 1. Doe ik altijd. Precies. Ja, hij gaat... 1. Deze kant zakken. Dat is het ding. Deze druk, trekt. Ja. Zo. Hij is zo stevig. Ik ga even de juiste sleutel vinden. Jij de olieplug losdraaien? Moet goed vasthouden, hè? Want het wordt glibberig. Hoppa! is vies. Oké. Hij is groot. Hij is groot. Oeh, hij is nasty. Oeh, hij is nasty. The brakes are still a bit fucked. But we've made a lot of progress today by changing a bunch of liquids and they were all dirty and smudgy. And we'll just have to keep working on the van, I guess. Keep working on the brakes. Because they're very, very loose right now. Kan je het YouTuben, zeg maar? Ja. Een Merwede of Mercedes. Het was wel lekkerder dan die deur. Gaat geen kant op. Nee, dat is top. Nee, zo, die is dicht. En die, daar, die is echt heel mooi. 4 punten. Fuck yeah. Ja? Holy shit. Wow, that's so... Okay, yeah. Dat is so sick. Mijn wasgas waait weg. Gaat wel even harder waaien. Dat is wel ideaal. Bamba. Nee, via de achterkant wel. Ja, dat Nou, ga snel zitten. Wow.
Haal je de klemmen nu af? Ja. En dan doorfilmen? Andere kant op, gekkie. Andersom. Verkeerd. Ja, dat zeg ik. Anna, hij zit verkeerd. Kabels naar binnen, toch? Ja. Ook op de dingen. Is it perfect? Pretty good. What's the matter, my love? Niks. Goed? Ja. Nou, ik nog graag zo. Nou, wordt steeds minder als het nu al uitvalt. We're losing suction here. Oh no! She's not gonna make it. She made it. Bamba, glad. Regen, regen. Het is basically look at this. I love it. Ik denk dat we misschien 1 extra stuk. En echt een stuk, wanneer ga jij mee? Hier, en jij bent weer de baas aan het spelen. Ik moet alleen maar opruimen de hele tijd. Ja, maar liefje, maak jezelf wel eens nuttig, verdomme. Oh, satisfying.
meer hier doen. Ja, zo, zo. Echt zo. Zo. Ja, dus even dit zo even uitspreken. Oké, hou je vast? Ja. Solid. Even omhoog, hè? Rama. And then what do you say? Bam.